Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Heel open door. Just for me. Doors I'm not able. I just cannot see. Dit is Noorderwien. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Joet met mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland op café. Ik ken haar al een tijdje als muzikant. Ze debuteerde met haar eerste album in ieder geval in 2016. Maar van mijn oors leidt haar nieuwste album met de titel Medicine. Voor het eerst in de Friese taal. Tenminste een heel album, zet ik er maar even bij. Want het Fries is haar zeker net onbekend. Ik had door Dina Popma. En ik lees maar even voor wat er op een mooie poster hiervan misteert. Friestalig, helend, hemelskrachtig en gegrond. Ja. Dag Dina. Hi. Hoi. Welkom. Ja, dankjewel. Hoe is het? Ja, goed. Ja, de tour komt eraan en daar heb ik heel nog 10. Ja. Ja, zo'n album, dat is toch een heel project, denk ik. En dan is het clear. Ja, dat is zeker heel fijn. Het wie eigenlijk meer, eigenlijk gewoon de plaat heel snel. En die heb ik, want ik ben flint hier in de simmer begonnen te schreeuwen. Dus dan heeft die sketsen van demo naar preproductie, naar productie, naar opnames, naar mixen, naar de master. Maar ik hier in de tussentijd nog bedacht dat er een boek bij komen moest. En dat wie eigenlijk nog weer opnieuw een plaat maatje, maar dan in een andere vorm. Dus dat vond ik een stuk pittiger maar dan een plaatmaatje. Ja. Medicine, intrigerende titel. Ja. Maar is het straks helemaal uitlezen, tenminste als het worst. Ik bedoel, best natuurlijk vrij in. Ja. Wanneer popte deze titel op, liep het mij? Want dan is natuurlijk eens een keer zitten aan tafel en ik denk, nou, hoe zullen we de platen nemen? Ja. Nou, eigenlijk al heel snel kwam het soort binnen dan. Maar ik wil eigenlijk uitdagen om een Friese plaat te screwen. En toen kwam dat naar boven. En ik weet net waar dat dan waar komt of hoe dat dan kan. Maar dat werd dat bleun hingen. En toen ben ik pas begonnen met het album te schreeuwen. Dus eigenlijk weer eerst de titel al en later kwam de plaat. Ja. Dus, Hoe wordt het beetje met Fries en het schreeuwen? ja, nou ja, ik kan natuurlijk wel praten. Ja, maar dat is wat oors dan. Dan dat schreeuwen. Nou, zeker. Als er nog creatief het mee worst. Ja, nou, eigenlijk is voor mij het schreeuwen toch ik wel op dezelfde wijze als in het Engels. Dat ik maak altijd wel vrij leegdrempelige teksten, maar ik wil een heel soort gevoel maar wat wel heel begrijpelijk is. En ik vriend hier een gesprek met Ian en toen zei ik van soms is van mij de Friestalige muziek of popmuziek wel eens wat metaforisch. Hè? Van het loon en de vogels en en toen dacht ik van ja, maar dat wil ik dus net. Ik wou een heel eerlijk album schroeven van hoe het echt van mij is. Zeg maar. En hoe de dingen gewoon binnen of hoe ik de dingen viel. En ik had het idee dat mensen daar volle meer op reageren dan de hele tijd te praten hoe mooi Friesland is. Want dat weten we wel. Is mij. Ja, had je er net bij komen, maar dan is het wel mooi om dat te vertellen. Maar ja, maar dat verhaal hebben we wel jet. Precies. Dus schrapjes en doe eens nog een verhaal vertellen gewoon. Ja. En ik wil wat meer Jipgong eigenlijk ziek je. Want die viel ik zelf wel als Fries en als mens. En dus ik ben heel benieuwd hoe daar dan op reageerd wordt nou. Wie het wordt onwennig, want toen had het al een paar keer wat mij dienen met het Fries, maar net wie het weinig. Hè? Nee, ik weet er nooit aan ta. Ik hier altijd dat ik dacht van, als ik nou in het begin van mijn muzikale paard
in het Frieskroen gaan, dan ben ik de Frieske jongeres. En dat wil ik net wezen. Ik wil gewoon Dina wezen die zelf kiest wanneer ze wat in welke taal doet. En nou wie ik daar wel echt ontdaan. En het ging me een stuk makkelijker uit dan ik ooit dacht hier. Maar ik dacht, misschien is dat wel heel ingewikkeld. Of ren ik dan, is het te confronterend, omdat het nog dichterbij leidt. Het wordt in memetaal, hè? Ja. En ik wil eigenlijk de woorden... en ja, hoe moet je dat nou zeggen? Dat de woorden een klankwerk in voor de mensen die net Fries praten. Dus dat als wij naar Keltische muziek luisteren of naar oortalige muziek, dan kunnen we soms, al verstaan we het net, kunnen we wel heel soort uit de klanken helly. Dus, maar die vertellen dan eigenlijk wel het verhaal of het gevoel. Toen dacht ik, maar die insteek ben ik wel schroeven gaan. Dat het dan toch weer universeel wordt. Hoe belangrijk is Zea als inspiratiebron, Westvaardi? Voor echt de plaat, voor het schroeven. Nou, misschien om de stap te zetten? Nou, dat heeft wel geholpen. Ja, dat heeft wel geholpen. Omdat natuurlijk Arnold ik iemand is die eigenlijk geen concessies doet. In wat hij doet. Dus en zij binnen nog wel meer mensen die dat zo doen. Of die ik zelf ook altijd wel als voorbeeld horen. Ik dacht van ja, nou, dat wil ik net. Maar dat heb ik nog nooit dien. Maar het helpt wel omdat het nou in de Friese taal is. Dat je dan toch een paar voorbeelden hebben. Nou ja, ik zou wel wat overeenkomst. Nogmaals, het is best heel oor als artiest en oor en muziek. Maar hij had eerst Engelstalig muziek maken. En op een gegeven moment ontdekte hij toch van... dat Fries, dat lijkt meer. Ja. Hij kwam ook met gedichten en een boekwerk aan. Dus ik kan me voorstellen als inspiratie om die even hoe die nou, misschien wel die drempel in het te look. En dan denk ik, ja, bleek je met kind wel gewoon. Ja, nee, ja, zeker. Meer op die manier. Ja. Nou ja, en Nienke Laverman is voor mij ook altijd wel een inspiratie geweest. Want die doet eigenlijk totaal geen concessies in wat ze maakt. En die zit wel echt meer in kleinkunst, is maar. Of die maakt het meer voorstellingen, maar die vertelt ook altijd een verhaal wat echt ergens hoe giet, is maar. Dus, Arnold doet het ik, dus dat is heel mooi. Arnold de Boer, een van de mensen die Arnold het... de Boer. Ja, je met er een bij zitten. Maar deze plaat is de Geerwerk met Douwe Dijkstra trouwens. Zullen we dan of toch hoe naam het riech ik maar even roemheidje. Ja. En net onbelangrijk de producer eigenlijk van de plaat, Bonne van der Wal. Ja, Bonne had het... Ik denk Bonne wel heel wat de tongen zet wat had of net. Nou, wel qua sound, maar ik heb het wel echt zelf geproduceerd. En dat is ik maar de vorige plaat. En dan is het natuurlijk altijd een gearworking. Want Bon en ik hebben gewoon een hele fijne, goede gearworking. En we hebben net z'n volle woorden nodig om elkaar te snappen. En we hebben zelf een heel erg hetzelfde beeld over de sound. Dus maar over het geluid, van hoe moet het klinken, hoe moet het spelen. En... ik wil het heel graag in het kerkje opnemen. In Thomaskerkje in Katholiek. Waarom daar specifiek? Nou, omdat ik even las woe van een studio. En ik woe me beïnvloed je lid eigenlijk terug mijn omjouwing. En dan daar dwan. Dus, en dat vind ik sowieso vaak heel leuk. Dus dat je komt maar ergens en dan daar zet je iets deel of een optreden of je organiseert iets en vanuit daar zul je maar welke middelen kan ik iets moois maken. En dus mijn kerken automatisch beperkingen. Jij net een geluidstichte ruimte. Nee, de trekkers en de auto's. Ja, en de gozen die in Tongen zie de vogels. Ja. Dus, en het galmt ook nog wel eens wat. Het galmt wat. Nou ja, dat konden we wel goed broeken. Maar we hier bijvoorbeeld de kachel in de kerken. De rennen van die leidingen terug de houten kerkbanken. Dan kon je de forten altijd waren gewoon warm. Je had het koolwater op de morgen. Ja, dat ben ik net zo volle best. maar terug dat die leidingen terug de warmte dan uitzetten.
beginnen die houten bank te klappen eigenlijk. Dus dan zie je midden in een opname. En dus we hebben ik geloof 12 rijen opnames zit dus echt zo'n dikke klap van zo'n tjerkenbank. Maar ik dacht, ja, dat is de tjerken die mij doet. Wist je wel? Dat is de percussie van Maar die praat dus mee, ja. Die praat mij, ja. Ik vreemd me over, dat is een prachtig mooi boekwerk. Je waren nogmaals, doeken we even in het boekwerk. Maar Ja. hoe zocht u die teksten? Ben dat gedichten of ben het songteksten nog steeds? Beide, ja. Dus ik vind eerst dat ik echt voelde van... er moeten ik gedichten of een soort spoken word zit er eigenlijk in. Die het verhaal vertellen. En ja, dus het is echt beide. Ja. We gaan muziek draaien en dat gaan we aan het begin van het programma ook al even dienen. En we begonnen met een fantastische gospel. Ja. Het thema kennen we van Moby. Die had er een enorme hit mee scoord. Maar dit is eigenlijk ik ben net weten waar het alder origineelste is. Maar in ieder geval een versie van dit nummer. Ja, dit is wel het origineel. De Bank Brothers het ook zelfs kunnen? Wist u dat toevallig? Dat weet ik niet. Nee, maar goed. Het is wel in de basic een prachtig gospelnummer draaien we. Waarom dit nummer eigenlijk? Nou, er zit zoveel bezieling in. En wat ik heel mooi vind is dat... er zijn twee dingen. Want het is natuurlijk in een kerken gebeurt het. Maar op een gegeven moment is het van mij... voelt het alsof het net meer... per se te maken heeft met het geloof of met de kerken. Wat daar gebeurt is universeel in alle geloven. En dat is een magisch moment waarin alles soort together komt. Iedereen voelt diezelfde bezieling. En dus dat is eigenlijk in dat ik denk van er gebeurt zoveel, er is zoveel emotie, er is zoveel gevoel, maar spirit zeg maar van iedereen voelt van God is nou bij mij. En ik denk dat dat een heel universeel ding is. En het tweede is het gesprek wat er tussen de jonger en het publiek gebeurt. Dus het constante reageren en het... En dat heb ik zelf ook heel erg veel in de Afrikaanse landen waar ik west ben, Senegal en Mali. Als er dan een jam sessie of een concert of wat dan ik, dan reageert het publiek altijd heel erg van... als je dan krijgt even die noordmaatje, maar dat gevoel erin... dan vullen de mensen en dan juist dan ik uiting on. En wij zijn vrij... Nou, we zijn net per se stil als publiek. Ja, redelijk passief. Hè? Maar we zijn wat passief, ja. En soms dan is het lekker om even... een neiging om mij te dwaan. Ja, misschien klappen. En, maar dat is het dan niet. Ja, dus het is volle expressiever. Wat dus als jonger... die de neiging houdt om nog meer te gaan. We toch nog meer om... Nou ja, vleergaans is maar mijn. En dan wordt het dus een volle gelijkwaardiger... dan wordt het een beleving mijn. En dat vind ik heel mooi. Van die plaat is intussen een single uitkwam. En er komt in kwart nog een single uit. En dan doordat het nog wel even voor dat album officieel gepresenteerd wordt... met de rest van de noemers. We gaan een vrouw draaien. Ja. Ja, dit is ook dat voorbeeld wat de zijslijm. Dit is wat spoken word, hè? Ja. Waarom was voor die stijl kiezen om dat ook op dit album te doen? Moest de tekst centraler stellen dan in vergelijking met de andere noemers? Ja, en nou, dan lift het als het ware een beetje omheen. Ja, ik heb gewoon het gevoel van dit moet zijn worden. En dus dit moet ik alle aandacht krijgen. Dus ja, en de muziek ondersteunt daarbij. Haar levens waren haar net te verlitten. Zij beskaat van wat ze had. En wanneer ze losliet, in een romte kan zij kiezen. Daar is de vrouw, liefmoer van de toekomst. Maar de hoorn op die varhallen, waarom naar haar boek is wat wij willen.
Van het nieuwe album van Dina, het nummer Vrouw. Het album heet Medicine. Je hoort de gastek, Dina. En de release is wat in brokjes. Er komen 2 singles uit. En dan doordat het nog even van het album officieel uit is. Ja. Mij een boekwerk erbij, zeg ik maar even. Het is een heel mooi opwisselend album. Wat ik hou vast een soort preview harkje mochten. En er zitten soms wat up-tempo stukken in. Soms heel sfeervol. Soms bijna gewoon akoestisch. Met akoestische gitaar. Ja. Eén keer met een mannenstem. Ja. Douwe Dijkstra. Ja. Is dat een hele bewuste kaart van tevoren geweest van ik wil wel een bepaalde sfeer in zo'n kerk opnemen, maar ik wil wel het moet net constant hetzelfde wezen of zo. Ik wil toch proberen te variëren. Hoe is dat denkproces in die holle ging? Ja, dat is altijd heel grappig, want ik heb altijd, ik maak mijn keuzes altijd heel intuïtief. Dus ik denk eigenlijk nooit zo via vooruit. Ik denk te analytisch eigenlijk. Nou ja, dat is wel begrijpelijk natuurlijk, maar vanuit de academie heb ik altijd geleerd van, je moet een plan en dan daar zal je stappen in. En dan lees ik het maar in hoe het zegt van ik heb dat eigenlijk net. En natuurlijk is het wel dat je een doel hebt, je wil ergens naartoe. Maar voor mij helpt het dat als ik de muziek spreken laat, door me heen, in me, bij me. En dan gebeurt het wel. En je moet natuurlijk wel de praktische zaken regelen. Van er moet een kerken wezen en bonnen moeten wezen en ik moet er wezen. En er moet eten wezen en sowieso. Maar dan laat ik het los en dan ontstiet het in het moment. En ik weet dat ik zeg giet, zeg maar. Dus daarom doe ik het. Had ik daar net zeker hoe wist wie je... En als je dus de gearworking hebt maar de juiste mensen, waar je echt maar klikken en die je kennen en weten van dit was ze. En ik hier wel een hele uitgebreide pre-productie dienen. Dus ik hier thuis al eigenlijk alles helemaal uitwerken van dit wil ik. Ja, dat gebeurt dan in mijn kamerke boven ergens achter mijn computer. Ik denk dat ik wel moest, want het is al van noemersopname in 2 dagen. Ja, dat... Zonder pre-productie kist dat wel 40, denk ik. Wel zeker, ja. Nou wist ik precies wat ik wou. Ik hier tot aan alle koorkes die er wien en een volledig schema van hoe let en wanneer. Maar zelfs dat schema konden we loslaten, want ik wist gewoon van dit moet er komen. Dus we hoeven het eigenlijk alleen nog maar te doen. En dat er van nu daar in het moment iets ontstiet. Van nou hebben we wat moois. Dit moeten we even vast horen. Dan wie er de ruimte voor. Ja. Dus er wie 0 stress eigenlijk. Wel van we moeten gewoon terug. Maar er wie geen stress. Hoe leeg wist het 2 dagen? Want, ja, nou ik moet dan wel even een paar dagen bijkomen. Dat kan ik me voorstellen. Ja. Want, de plaat is intens. Ja. Maar goed, dat ken ik als harker misschien zou ervaren. Dat ja. Wel net zoals dat was. Maar dat werkt heel intens om te doen dus. Ja, dat is heb ik altijd... Want ik jou altijd een heel soort in die momenten. Eigenlijk alles vanuit mijn ken wat ik heb. En dan daarna moet ik gewoon even los van alles. En even tijd van mezelf. Met de hek maar optreden, zeg ik dat ik. Ja, sparst die zelf net, wat dat allemaal is. Nee, net in dat moment. Nee, maar ik weet inmiddels wel van... Oké, nou, hoeveel energie heb ik dit? Nou, oké, dan ken ik dit en dan ken ik dat. En dan daarna even niks en dan kan ik weer opladen. Zeg maar ja, ik zwaar altijd wel goed van mezelf. Dus, Hoe moet ik het woord medicine uitlezen? Medicine is eigenlijk... stelt eigenlijk de vraag... Wat doen wij om te bezinnen en waar gaan we dan heen? Wat is uw medicine in de breedste zin van het woord? En dat komt eigenlijk waar uit... Ik zeg natuurlijk een soort om me heen dat wij ziekjes naar binnen. Vroeger hingen wij de kerken. Daar konden we 1 keer in de week of 2 keer in de week heen. En dat is net meer zo. Nee, ik zeg wel eens, we hadden de dominee en de socialisten door u dienen. Ja. En nu dan. Ja, ja. Precies. Ja. Nou, wat moeten we nou dwaan? Dat viel je heel erg. En ik net alleen nog, maar heel smees, om mij heen. Misschien een keer om daar heen. En dus ik wil een soort trend van... er ben heel smees die hele orenlevenswijzen of orenculturen of religies... hierheen, vanuit Orenland. En die volg je dat. Dus dat we iets nodig hebben, is mij, om onze antwoorden te vinden, of om te bezinnen, of een plek van rust. Dat is wel duidelijk.
En toen dacht ik van, ja, maar wat heb ik zelf dan? Wat doe ik dan? Op een goede dag of op een minder dag of om rust te vinden. En daar kwam dus over noemers uit. En die vorm together mijn medicijn. Ik dacht, dit is de pil die ik slik, zeg maar. En dus met het boek is het idee, bij het boek en de plaat, dat als je ziek in de binnen, dat je op zoek naar je eigen medicijn. Van wat betekent het dan voor jou? Of door heeft het al duidelijk, maar ik is het wel dealen. Om dat dus wat breder te zien als een hele platte praktische wereld is. Maar want we hebben die bezieling en die bezinning en dat stilstaan hebben we toch nodig. Dat maakt het dus meens. Ben we te materialistisch worden in dat opzicht, denkst? Ik denk ik te individualistisch. Ja, ben we daarin trosketten? Ja, absoluut. Ja. Het wordt samenleving, het haast geen waarde meer. Dat is, we staan heel erg op ons eigen. En we zijn daar toch ook heel erg eenzaam. En dat is wat je... Iedereen valt al maar een burn-out. Of het aantal mensen met chronische ziekte is torenhoog. Het is heel heeg. 50%, meer dan 50% van Nederland loopt ik nergens meer in. Nou, en dat wie natuurlijk eert iets, wie het heel normaal. Dan wie het net eens een vraag van loopt al ergens in. Dat wie natuurlijk. Dat wie krijgt zo wier als zwiertekracht, zeg maar. Dus er is een heel soort druk van boet en ouw. De red race is maar we haast maar snel niet zitten. En toen een van de voordelen van coronatijd wie dat de wereld stond even stil. En ineens begonnen we onszelf weer vragen te stellen. Van wat wil ik met mijn leven? Oh, misschien wil ik wel net meer in het huwelijk wezen. Of misschien wil ik wel een andere baan. Of ik heb hier eigenlijk altijd toe droomd. Of dit of dat. En dat kwam puur omdat de rust er even wie. En de ruimte er even wie. En dat op zich wie natuurlijk een heel mooi gegeven. Zeg maar, hè? En op een gegeven moment dan is alles weer hier met een 40, dat ik wel weer een beetje. Maar ik denk dat... ik hoop eigenlijk vooral dat er een soort shit zie ik bij planten is van... Oh ja, met kind ik oors. Zou het dus toch wat teweegbracht haar nog? Zonder we het zelf terug hebben? Is dat een beetje de hoop misschien? Nee, dat is wel de hoop, ja. En ja, daar borduur ik eigenlijk een beetje op verder. Ja, wat grappig is dat in het eerste album, 2016... Ja. My Own Way. Ja. Precies, dus blijkbaar nog heel wat op spoor van mijn eigen manier. Ja. En nou erg best dus draait naar... Nee, we maken mij zien al. Ja. Ja, het is wat platte symboliek, maar waar ik alleen die titels nijskool is dat dus een enorme draai dus eigenlijk. Ja. Ja, My Own Way ging echt heel erg hoe mijn eigen identiteit, hoe ik de dingen doen wil. Maakt het me net uit wat zo is. Ik doe het toch zo. Is mij een beetje krachtig worden, zelfverzekerder worden in het paard wat je voor eigen hebt, dat je dat gewoon volgt. Ja. En in het leven wil je natuurlijk constant uitleiden terug van alles. En deze plaat is volle meer een boodschap maar eigenlijk meer een onrikking. Dat ik zie van, maar dit is er ik. Ja, het goed net, maar het mij wel. Mij wel. En het mooie is, want daarom kwam ik een boek. Ik heb 4 mensen geïnterviewd, een arts, een schroewer en 2 herboristen. Om te praten over dit onderwerp. Dus ik heb hen interviewd en vragen van wat ben die gedachten, zeg maar, over medicijn. Wat is dus medicijn? Waar moeten we heen en wat moeten we doen? Nou, en die vertel ik gewoon een heel mooi verhaal. Wat ik wil vertellen over, maar uit hun moeder is het nog beter, zeg maar. Omdat zij op dat specifieke stuk gewoon heel veel ervaring hebben. Ja. Hoe je dat? Want dan stapst je in een muziekbubbel. Ja. Schreeuwen en klanken, productie. Ja, dat is heel oors. En dan gist dus mij ik weet niet hoe het is, maar mijn schreeuwblokje bij wijze van spreken. En gist bij je zitten en vertel je verhaal maar. En dan mag het ook nog goed werkje voor in het boek. Dat is, Ja, nou ja, ik vind het net ingewikkeld om maar in een diepgaand gesprek te voeren. Dat gaat me wel vrij makkelijk aan of om vragen te stellen. Maar dan daar weer een verhaal van te maken, dat vond ik wel een stuk lastiger. Of toen dacht ik van oké, maar ik ben net echt een schroewer van een boek, is maar. Dus daar heb ik wel een soort hulp bij neergegooid. Maar
het gesprek voeren zit, maar die mensen bevestigden mij heel erg ik gewoon in mijn eigen visie en in mijn eigen ideeën. En hun zijn het letterlijk en qua mijn onderbouwing en mijn cijfers. En dat vind ik wel heel interessant, dat bijvoorbeeld de arts die ik sprutsen heb, Simone Ardèche, het zei, zij had een opleidingsinstituut in Amsterdam, School of Integrative Medicine. En zij slaat eigenlijk de bruggen tussen alternatieve en westerse geneeskunst. Daar in Amerika best al wat verder mee. Naast de reguliere geneeskunstopleidingen hebben ze dus een apart segment wat wetenschappelijk onderbouwt, wat kroede medicijn maar die doen, wat meditatie maar je doet, wat yoga maar je doet, wat ademwerk maar je doet. En dus daar is zij opleiding in Amerika, het dat naar Nederland gebracht, omdat zij merkt dat er steeds meer artsen binnen die bij haar kwamen en die zeiden, ja, ik heb deze patiënt, maar ik kom net verder. En we hebben deze pil en deze behandelplan, maar we rennen vast. Of dat artsen zelf ziek waren en zeiden, ja, nou neem ik die pil wel, maar ik word er eigenlijk hartstikke beroerd van. Het viel net goed. Wat moet ik nou? Nou, en zij leidt dus die artsen op in dat eigenlijk alternatief wetenschappelijke stik. Nou, dat vind ik mega interessant. Daar word ik heel blij van. Want ik heb altijd gedacht, samen wat we ik dwaan. We moeten dat de spectrum verbreden. We moeten steeds... Dus in dat, ik even onderbrek, maar op het spoor van en dus. Ja, tuurlijk. Ja. Omdat, het is heel lang een aparte wereld geweest. Hè? Ja. En die even heel plat zijn, de chemische wereld moest niks van de crude wereld hebben. Nee. En de crude wereld moest niks van de... Nee. Just dat het wat bij elkaar komt, ze staan zo? Nou ja, als ik haar geloof, maar ze zei van we binnen nog lang net, maar het gaat nogal een stuk vlugger als Tini Leens. De door zit een beetje hier. Ja, het is, zij rint ik in dat hele systeem om waarin het heel moeilijk is, maar de grap is natuurlijk dat de vraag vanuit de artsen zelf komt. Dat ze zelf dat ervaren in plak van wat hun opdroegen wordt of wat de farmaceutische industrie zei, wat ze dwaan moeten. Want die hebben natuurlijk een heel soort macht. En je merkt het bij de mensen die steeds meer toch de neiging hebben om te zeggen van hey, hoe kan ik een chronische ziekte voorkomen door beter te eten? Bijvoorbeeld. Ja. Nou, dus daar ben heel soort. En ik ben natuurlijk een arts. Ik ken daar net adviezen in jou, maar ik ken wel een onrekening jou van hey, een medicijn is ik goed eten. En medicijn is ik goed voor die zielswaarde. En wat betekent het dan? Nou, en wat betekent het dan? En wat kun je dan doen? Nou ja, het is een heel groot onderwerp, dus ik moest dat een beetje proberen om dat zo toegankelijk mogelijk te maken. Maar het is super interessant. En de merkt gewoon, deze tijd is een heel erg... en nou ja, van 24 hier waarom is het ding ben volle meer tjenoerenkosten ingang. Van man, tjenoer, vrouw. Chemisch, tjenoer, kroen. Links, rechts, nou, neem het alleen maar op. Ja. En we moeten nestenkosten in. En iedereen het wie ziet en iedereen het kennis en iedereen kan delen in die zin. Dus, nou ja, en daar vertelt zij onder haar verhaal over. Maar ik ben dus waarom ging in de tijd, eigenlijk de begin van de middeleeuwen, heb ik mijn scroer die daar een heel stoel scroet. En die vertelt eigenlijk, want ik vreeg me af van, oké, maar hoe dienen we het dan voor de kerken? Is maar, want de kerken had een heel soort invloed gehad. Het in feite ik nog steeds wel, maar wel minder. Maar wie wienen wij toen? En dan juist dat er heel simpel zijn. Toen wienen verschillende soorten geloven. Dus hier is de mensen die in Wodan en Freya loden. Maar hier is de hekserij. Hier is de mensen die in de wolven geloven en monsters. Maar dat ze geloven, dat stond vast. Dat het er wie een gegeven. Daar was net aan twijfelen. En dat ging volle meer met elkaar, beter met elkaar. Stond mensen, winst net altijd met elkaar eens, maar stond ze wel naast elkaar. En dat vond ik zelf heel erg interessant. Dus toen eigenlijk het
christelijke geloof kwam, toen wie dat ik net een big deal, zeg maar. Hè? Dat wie ik net zo van, en wie ik net de christen die zijn, en nou zouden we de boel eens even oornemen. Nee, dat is wel geleidelijk omgang. Maar toen ze kwam, wie het eigenlijk van oorsprong een heel spiritueel geloof. Hier geen kerken van zichzelf. Jezus die roen onder de strutten om zijn verhaal te doen. En later kwam pas, inspireerd uit de tempels die de natuurgelovigen wel hien, die oude in een vrije offers brachten, dat wat later pas oernam. En wat ik nog heel interessant vind, en dat maakt het voor mij in deze tour de cirkel heel erg rond, het plak waar die tempels vaak stonden, dat is ik het plak waar dan de kerkendeel zetten waren. Van hier komen toch al de meesten together, dan zetten we hem hier deel. Want dit is een heilige plak. En later de kerken zijn van, dan moet je maar even voort, want dat hebben we niks meer aan. En nou, zeker met de tour, de kerkenwerk in Spili, hebben we natuurlijk weer een functie gekregen. Nou, binnen eigenlijk over een podium of een expositieruimte te worden. Dus eigenlijk is de kerken waarom je aan de hele meenskip. Dus voor de mensen die net lopen, die kunnen gewoon komen. Dus daarmee is de cirkel ik heel mooi roen. En dan vertel ik in die kerken dus dit verhaal, wat eigenlijk een beetje door de tijd heen gaat. En hopen dat we daar een beetje wat van opstekken. Ik hoop het ook. In ieder geval had het nou al een hele mooie plaat opleveren. Ja. En er komt dus een tour aan. Ligt daarvoor dat ik maar even op Troggy in dan, want hier had het er al even over. Er is een tournee van Longs en in de oude Friese kerken. We komen straks nog wel even hoe waar precies, maar Beers, Rottervallen, Gaast, Kwaaiem. Dus dat wordt een mooie Friese tour om het zo te drukken. En we spelen dus de Kerkentour Dina 2023. Straks komen we er nog een keer over te spreken, maar dan weet misschien geen West hoe refereert. Hoe medicijn en muziek sprutsen. Ray LaMontagne. Yes. Dat is echt zo'n nummer. Empty, give it draaien. Ja. Dus denk ik, nou, dat is al een medicijn op zichzelf. Ja, 100%. Ja. Gewoon omdat ze het mooi vindt. Ja, en ik vind de tekst gewoon op een gegeven moment zongt er van en boeten ruint het en de druppels die vallen op de bladen klinkt als het applaus wat ze jaan voordat wij de leefde bedroegen. Nou, dat ben ik voort. If through my cracked and dusted down store lips I spoke these words out loud, would no one hear me? Lay your blouse across the chair, let fall the flowers from your hair and kiss me with that country mouth so plain. Outside the rain is tapping on the leaves. To me it sounds like they're applauding us, the quiet love we've made. Will I always feel this way? So empty, so strange. Ray LaMontagne, met het nummer Empty, stiert op het lijstje van mijn gast van Joert. Dina komt mij naar je plaat uit, medicijn. Komt een kerkentour, er was terug Friesland in, Beers, Rottervallen, Huizen, Oppenhuizen, Jorwert, Katholiek. Tuurlijk Katholiek, want daar had de plaat uiteindelijk opnam. Er zit een boekwerk bij, gedichten, interviews erin. We horen een heel intrigerend project. Van een dame die Joert de gast is. Die zeker het avontuur net skult. Want ooit had het vliegtuig gepakt, best naar Afrika gingen. Ja. Ja, ik zou zeggen, je had de verhaal daar ontdekt, maar misschien had hij zelf daar wel ontdekt. Maar het zou een beetje zin net. Maar Ja, nou, ik... griep hij muzikaal nog steeds op de rom op die periode? Nou, net. Maar mijn vorige 2 platen wel. Eigenlijk is mijn eerste grote reis weer op mijn 23e naar India. 5 maanden in mijn uppie. En zonder plan eigenlijk. Nou, daar heb ik een heel soort leerd. Dat weer denk ik wat de meest soort confronterende reis
nou ja, als jonge vrouw, ik ben nog net hier in mijn eentje ergens in Europa West. Dus en India is natuurlijk wel een pittig loon om in te reizen. Ja, dat ligt mij naar goed om, ja. Ja. Maar goed, dat heb ik redden. En later naar Senegal, Mali en nou, nog 2 keer weer omgang naar Senegal. En er waren meer een soort waarden, zeg maar, die ik daar leerd heb. In dat er meer is dus dan materiaal of status of yield. En daar viel ik me heel erg mee thuis. En dat heb ik altijd meenam. En dat is van mij echt een rijkdom die ik daar verkregen heb, als het ware. Dat de meesten dat mij leert hebben. Heb je dat gevoel nog steeds als je hier in Nederland omrinst? Of mast graven om dat weer om te halen? Of, Nee. Of had het in leven best wel op een spoor zet? Ja, of een, ja, dat klinkt elke dag viel ik dat wel. Ja. in dat opzicht wel een echt life-changing iets west. Ja. Maar er is dus wel meerdere reizen van nodig. Ik denk, nou ja. Die heeft me. Nou, het had niet gewoon der bracht of zo. Dat is, ik dacht er toevallig dus nog in de auto even om van, ja, waarom kom ik eigenlijk naar West-Afrika? En dacht ik, ja, ik heb geen idee. Is maar ze gong het lippen gewoon. En ik hier gewoon het gevoel, ik moet daarheen. En daar dan blijkbaar iets te leren. Is maar. En dat ken ik dan weer terug, ja. Want daar viel ik dan wel een soort verantwoordelijkheid in. Van, oké, maar wat ik weet en denk dat wichtiger is, hoef ik net als te prediken, maar ik kan het wel vertellen. En met deze plaat ben ik volle meer aan het vertellen en is het vorige plaat gewoon volle meer naar hoe mijn eigen processen is. Maar en nou, is dat eigenlijk, weet ik wel gewoon goed wie ik ben, wat ik wil en waar ik sta in het leven. En nou, voor het eerst zie ik wel dat ik denk, oké, ik kan mijn wijsheid beginnen te delen. Maar nog wel een beetje bescheiden inslag, zeg maar. En dat in het Fries. Ja. Nou ja, als je je levensloop just, India, Afrika, zij zit te leven. Maar Ja. ik ben verhuisd naar Zwolle. Ja. Dat is nog steeds boeten in de provincie. Dat jouwt ik wel lucht. Dat is net een bot in die provincie omhing je worst hier. Nou ja. Is die afstand heel gezond voor die of niet? Want daar hingen ze blijkbaar ook wel weer aan. Ja. Nou ja. Dubbel, hè? Het is toch wel. Dat is dus ik wat mooi van de cultuur waar wij opgegroeid bent. Dat bepaalt wel een groot pad van je identiteit. Of van wie je bent. Of waar je aan refereren en relateren. En ik heb altijd de Friese taal heel mooi gevonden. Zeg maar, hè. Waar het soms voor mensen boeten Friesland wel eens wat. Gek of stekkerig dwangkin of dat het wat boers is. En dan denk ik, van mij is de Friese taal volle sefter, is maar dan de Nederlandse taal. Er zit volle meer zachtheid in. Poëtischer misschien? Ja, en ik ken volle meer maar de klanken, de klankkleur in de woorden. Dus dan soms hoe je net is, gaat het net eens om het woord zelf, maar gaat het meer om de emotie die erin zit, maar ik in de klankkleur. En dat Jerk, ik wil orenartiesten zezen, zeg maar. Hè? Dus dat Jerk, Brunja, ik wil zezen. En Sea, ik wil zezen. En Nienke, ik wil zezen, zeg maar. Hè? Dus ja, ik denk dat je dat gewoon hebben met je eigen taal. Dat iedereen dat heeft met zijn eigen taal. Dat iedereen zegt van, ja, maar in het Nederlands klinkt dit volle beter dan in het Fries. Want, ja, dat is maar krijg wij... Of in het Indiaas klinkt dit woord volle beter als... of er is haast net een oorwoord van te vinden, wat ik eigenlijk bedoel met dit woord. Kijk, als kroepen is, dan denk ik knuffelen. Dat budget net heel waai van wat ik bij kroepen viel, zeg maar. Nee, dat had ik een noemer, maar nogmaals, dat moet misschien in maai maar eens even beluisteren, want dan is het te beharken. Ja. Maar dat had ik de titel kreeg. Koesen en kroepen. Ja. Dat is heel Fries, hè? Ja. Ja, nee, maar... Ja. Koesen, dat is dat maar eens uit. Ja. Ja, is het maar. Ja, maar het is wel, je krijgt direct het gevoel erbij van, oh, lekker koesen. Nou ja, bij die hele titel.
Koes en Kroep. Ik zeg het voor me. Ja, prachtig. Dat Vonghars blijkbaar. Ja. Ben dat liedje ontdekkingjes trouwens? Dat soort woorden en combinaties en teksten? Nou, die ken ik natuurlijk al heel Ze erg. zelf dan aan een tafel en denkt, ja. Verrast hij zelf wel eens in dat opzicht? Oh ja, dat is wel een goede vraag. Maar soms kan een combinatie van woorden en niet eens een beeld oproepen. Hè? Of een gevoel, of een emotie. Nou ja, wel dat ze echt bij me koiëren. Van de Koes en Kroep. En dan denk ik, oh ja, dat jouwt een soort liedgevoel of zo. Ja. En dus dat is dan wel nee. Maar ja, dat denk ik eigenlijk helemaal dat ze boetonai. Moet ik net? Nee, we begin ik net over achter alles wat ziek je. Maar dat Maar dat is toch wel een heel beetje, leuk. Maar dat is wel heel leuk. Dus maar om dat even te analyseren van hoe zit het dan? Best keer giet. Hop daar maar op. En hak ik bij het woord stwarje trouwens. Ja. Want dat is net een heel gongbaar woord. Nee. Nou ja. Wat betekent het? Staren. Ja, en het kind beide. Hè. Dus beide worden binnen. Maar stwarje is rolt nog, krijgt wat meer. En is nog wat frieser. Zeg maar. Ja, het klinkt heel geef. Ja, moest het toch een beetje in. Ja. Nee, maar die tip die kreeg ik eigenlijk van Nienke Averman. Die zei van, moest eigenlijk stwarje broeken zijn. Nou ja. En wie de tekst er jeder als de titel is zo? Ik denk, Nou ja, dat is het grappige. Dus nou zo mij deze vragen stelt, denk ik, hoe is dit al je gebeurd? Maar dat is... maar dat is soort... Dit album is ik een soort... In een vaas is dit skreun. En dus dat heb ik wel vaker horen. Alsof je er zelf helemaal net bij bent. Alsof het gewoon... Alle woorden die rol je uit je pen of achter je laptop. Ik heb wel een soort snachtskreun. Dan werd ik wekker. En dan dacht ik, en dan moet ik even typen. En dan weer... En dan lag ik het telefoon weer del. En dan ging ik weer sliepen. En dan werd ik wekker. En dacht ik, oké. Nou, en dat wie een woorden of wie dat akkoorden? Nee, woorden. Ja, en dan koekt er wel wat mij. En Stwarje kwam uit... waar ik wen niet, waar wij wen niet... Daar hebben we achter we uit op het longen. En dus ik Stwarje een heel soort. En we hebben de hindus, super mooi plakje. En dus ik voel mezelf heel vaak op dat plak. Dat ik dacht van, maar laat mij maar even Stwarjes. Laat mij maar even. Ik wil gewoon Stwarje. Want dat is zo'n belangrijk medicijn. Ik het niks dwaan, het niks wollen, het nergens echt concreet naar Sjen, niks betekent. Maar alles even, als een soort meditatie eigenlijk. Geef maar u me wij, laat mij maar even, want ik wil Stwarje, laat mij Stwarje, geef maar u me wij, laat mij maar even. Stwarje van Dina. Dina zit hier aan tafel en het album komt pas letter uit, zeg ik er nogmaals even bij. Het heet Medicijn. Op de vakkant, want ik ga het boekwerk wat erbij het al in hoorn hier staat, medicijn en medicine, maar horen we alle songteksten binnen. Net alleen in het Fries, maar ook in het Nederlands en in het Engels opskreun. Ja, en het is exclusief wel te krijgen op de tour. Heel belangrijk om even te sissen. Ja. Want de Tjerkentour gaat zaterdag. Of ben er ook gewoon die sissen sneun? Sneun. Bist u van de zaterdag? Nee, sneun. Bist u van de sneun? Ja, ik ben van de sneun. Ja, oké. Ja, ik ben van de zaterdags. De Maria Tjerken in Beers, dat wordt het eerste optreden. Ja. Daarna gaat het de hele provincie terug. 12 april, Rottevallen, Gaarst, Kwaaien, Blessem, Foutgem, Kettelijk, Huizum. Toppenhuizen, mag ik zeggen? Officieel? Toppentwel, ja. Of Toppentwel, ja. Ja, sorry. Ja, ik heb het altijd het is officieel Twellegeer, maar het is een twellingdwarp. Ja. Dus, ja. En dan Jorwert. In ieder geval on tour. Friestalig, helend, hemelskrachtig en gegrond. Zo staat er op die prachtige poster. Wat een project. Ja. Wauw. Ja. Heel op intuïtie dingen, gevoel. Ja. En toch moest alles organiseren en produceren. En geerwerken bij de Stichting Orde Friese Tjerken. Geerwerken bij Popfabriek. Ja. Dus dan wordt het... Hoe is dat? Want aan de ene kant best dus heel gevoelsmatig dwanen. Ja.
En dan kan je alles organiseren. Ja, nou, ik ben dus gewoon... Ben dat ik een soort en- twee werelden en- de rest dan in omheen is of zo? Ja, nou ja, ik beschouw mezelf ook altijd als een nuchtere, trotse Fries. Maar echt met de pootjes op de groen. En die balans vind ik al heel belangrijk in het leven zelf. En dat zit ik wel in mijn optredens. Vind het leuk om ik tussendoor een beetje te ouwehoeren. En denken van, oké, we gaan nou dit jip erin. En dan of de 18. En dan, hup, nou weer even... We zijn gewoon hier. Ja. Ehm, Het maakt wel wat luchtig snel. ja, zeker. En humor en lights, al die facetten zijn heel, heel wichtig. Maar ik dwaal wel te zeggen dat ik die organisatorische kant ik wel ken. Dat het meer wil slagen. Dus dan dwaar ik het ik wel om. Hartstikke altijd al die en hè? Dus we concerten organiseert, evenementen. Ja. Dus dat hele de organisatiekant, dat wist ik wel bekend mij al. denk ik. Precies, ja. Dus, maar het is, ik bedoel, bloed nog steeds gewoon een heel soort werk. En ja, daar ben ik wel een heel soort ding die ik gewoon echt net leuk vind om te dwaan. En we echt helemaal je nog niet hebben. Maar ja, dat jet er dan gewoon bij. En ik wel steeds een beetje meer accepteerd dat... Ja, het is natuurlijk ben je net alleen nog meer muzikant of jongeres. Je bent ik wel een heel soort. Je bent ondernemer. En ik ben wel altijd ondernemer best. Ja. Had je dat geleerd op de academie? Nou, ik kom echt uit mijn ouders zijn ondernemers. Dus ik kom wel echt uit een nest van ondernemers en muzikanten. Dus die combi die weer er al. En op de academie kwam dat er gewoon nog wat meer uit. Want toen ik de opleiding startte, toen wist ik wel van... ik wil wel nog een keer studeren, maar ik wil de ding zelf regelen. Nou, en dat kon op de academie, dus dat was perfect. Ja. Ja. Die ouders de plaat al leert? Nee, want die willen heel bewust wat die wachten. Dat het normaal dan wiens altijd wel wend dat ik zat tussen nou, ik heb een Ja, noemer. komt een oorwaaien en dan gaan we een mooi nummer. Maar... Ja, nee, mijn hart had me wel geholpen ik maar de teksten te checken. Of dat ik zei van, ik heb dit Frieske woord, is er nog wat oors voor? Of wat zo uitwaans is maar. Nou, en die kwam dan wel mijn idee, want die vindt de Friese taal ook heel wichtig. Maar en nou zijn ze beide van, nee, we willen het passeren als het helemaal oud is. Dus dat is ik wel heel spannend. Ja. Ja, dat vind ik wel heel leuk. Ja. Ja. Ja, die gaan natuurlijk hun dochter ook volgen en aan muzikale avonturen. Ja. En met Pine Mooi op het vliegtuig zet misschien richting India. Op Oh, leeftijd. zeker. Ja, vooral mijn mem. Die... Ja. Van kijk, Ja. je mag toch even wachten? Ja. Ja, nou, in het begin zei ze, kom weer sprake van. Nee, dacht het niet. Maar ja, uiteindelijk liet ze me wel gaan. Dina stampvoetend, maar ik ga toch. Ja, dat toch. Ja. Nou ja, Friesland terug. Best nog goed zien om echt nog het loon terug te krijgen. Ja, wist. Ja, en daar ben Want ik denk dat dit een thema, een gevoel en misschien wel een behoefte is bij een product. Komt daar eens een verhaal uit die en was toe haast. Ja, Dus zeker. dat- Ja, daar ben ik nou eigenlijk maar dwaan om te zien van, kan ik die tour terugzetten of nog een tour erachter plakken. Dat zou eigenlijk het mooiste wezen. En wellicht dat, misschien dat er ik wel uit deze tour nog wel wat komt. Dus dat moeten we even bezien hoe dat gaat. Ze is in ieder geval, denk ik, op een moment. Dit lijkt me heerlijk voor een muzikant. Platen kleren, ik maak daar aan spelen of zo. Ja, denk heel het nog niet. Ik kan me voorstellen als muzikanten bestingen had, dat dit een hele mooie tussenperiode is. Ja, Van, ja. Poeh, die klus is clear, maar... Ja, toen het boek oud werd, toen dacht ik ook, nou kan ik wel ziek helpen. Maar door mij staan wel spelen, weet je wel. Dus is nog midden in het project eigenlijk. Ja, dus ik ben nou natuurlijk wel aan het repeteren. En morgen hebben ik in Cherky gaan repeteren om het echt nog even... Nou ja, de puntjes op de i te zetten. Maar ja, daar heb ik een heel soort nog in. Om daar... Ik ben wel heel benieuwd wat er gebeurt in de ruimte met deze muziek, met deze tekst, met dit verhaal. Wanneer is hij officieel uit? 28 mei. Maar hij is dus tijdens de tour exclusief te krijgen. En dat is zaterdag, sneun, 1 april dus. Ja, en hij komt op mijn webshop en op de webshop van de Popfabriek. Want daar is dit een productie van. Ja.
Dan als laatste nog in je plaats. Anne Brun. Ja, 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 intrigerende singer-songwriter. Ja. Draait ook al een hele tijd bij mij trouwens. ja, The Light from One. ja. Gaat het om haar en het nummer, combinatie van die twee? Nou, zij is eigenlijk een van de eerste zangeressen die bij mij destijds echt wat losmaken. Dat ik haar op het podium zie. Ik heb een aantal keer live zien dat ik dacht, ja, maar dit wil ik. Bij zij stiet, daar wil ik zingen. En dus zij is voor mij en haar muziek altijd echt wel een inspiratie geweest. Ja, dus ze is gewoon heel vreselijk goed. Ja, Dank u wel. alsjeblieft. I'm holding your torch. I won't hold it no more. You can have it, take it, use it. I'm holding your torch. I won't hold it no more. You can have it, take it, use it. I'll need both my hands to hold